De alroende jaren konden de feesten troch corona net teruggaan. Zo ook de mega kersttent van de Vrije Piraten in Kattenbra. Op 12 maart maaien 5000 feestgangers weer genietje van de Nederlandse hits. We moeten eindelijk wel los. We gaan draaien natuurlijk in alroond december. Dan gaan we het feestje draaien, want dat koe helaas net door de coronabeweging. En nu maaien we weer inderdaad. Nou, dat viel geweldig. De decembersfeer in de tinten wordt meenam naar deze editie in maart. Het is dezelfde tinten, dus nevens de organisatoren is de beleving echt gelijk. Doch moeten de Vrije Piraten nog wel rekening houden met de gildende coronamaatregels. We zitten dit hier inderdaad maar testen voor toegang, sowieso voor het Vrije Piratenfeest. We gaan ook weer feesten volgende weekend. Wij hebben vanaf morgen kunnen de meesten testen hier op locatie op Kattenbra. Op verschillende testlocaties in Friesland melden de onkomende bezoekers van het feest haren massaal on. Net sindsdien het testen van toegangsbeleid is de editie voor komende sneeuwen vol slijn uitverkocht. Ik omdat de meesten natuurlijk heel schoft stilstaan in zulke soort dingen. En het leeft altijd. Zo'n feest, de Vrije Piraten, het leeft gewoon altijd. En de meesten die komen erop aan. Dat juist ik wel 5000 man uitverkocht. Ja, dat gaat een mooi feest worden. Alles wat ik wil en wat ik denk besteedt. Dus het is in die ik net vergeet.